Nou, Spannenburg hebben we gehad, wat zijn hebben we gehad. We zijn onderwijs naar 70 kilometer. Hommets Jutriep, even zien. Nou, dan komen we, ja, we zijn in de omkrieten van Hommets Jutriep, denk ik. Ja. Nou ja, en we joggen de 2 dagen in omrijden en rondpad had ik zijn, nou, zulke dingen, wij zullen weer onvallen. Nou, dat doe ik, maar Brian van Goetem dus in die kopgroep van 4 man. Maar we verwachten ja alle jaren, maar die vastsprong nog van... Mijn grootste favoriet, dan denk ik toch aan Kittel, Marcel Kittel. Want die kan op een macht natuurlijk geweldig sprinten. En zeker als die er... Van Poppel. Ja, vorig iets wat. Daarom. En het liep erop dat hij mooi Viviani, nummer 1, van vorig jaar, dat hij zit nog in 1 ploeg. En vorig jaar wie dat net zo. Tom Dumoulin trouwens hier, mooi. Ja, 2 ploegmaten. Peter Sagan. Sagan is er en Botnar. Zijn Poolse ploegmaat. Wins won het iets om punten gong. En dan jou ik de oren fjouwer het op koos 3 kilometer vooruit. Ja. Er zat er nog valpartijen binnen. En Groenewegen, dat is onze Boasson Haken die het samen links ik voorgeeft. Het is Boasson Haken en Groenewegen die er mooi op kop rieden. Maar wie wint het hier? Het is Dylan Groenewegen lijkt het. Jazeker, de verrassing dat die Dylan Groenewegen het hier wint. We zijn al in de Tour. Misschien klopt het. Nou, Groenewegen klopt. En ik had geen rare dingen in de sprint, jongen, dat hij zijn fiets van de oren kwakte. Of, Maar had het, hij pakt nooit de leiderstrijd, want hij pakt zien